Ja, dat wie ja, om jou wat zien op het station in Leeuwarden. En ja, een groepje van nou ja, 200 man ongeveer stappen daar op de trein richting Amsterdam. En wij komen daar in Amsterdam aan en nou, ja, we rennen naar de Wal. We hebben hier een pleintje uitgezocht, speciaal net op het Rembrandtsplein, want daar zitten al die Ajax mensen. En wij hier keurig een terrasje en dat was hartstikke gezellig. En daar is ook helemaal geen ongeregeldheden gebeurd. Misschien wel eens even een Ajax-supporter die daar ik eens even deel kan en die is even wat raar ons hier te zien en misschien wat een beetje provoceren. Maar daar is echt net vochten of dat soort dingen. Er is geen café vernield, we hebben helemaal niks doen. En wij komen dan bij het stadion en dan lieten ze ons bij de tram, lieten ze ons bij de verkeerde halte uitstappen. We troffen langs het supportershome van Ajax. Ja, en daar staan die mannen in Sins, die daar mooi een biertje te drinken en die show is aankomen en dat slaat de vlam in de pan. En de flessen en de stenen die vliegen over en weer. En ik heb mensen voorbij komen jongen met de hand van het gezicht en onder het bloed. En ik ben zelf weer rekken door een stien. Ja, wij zitten als rotten in de val. En, wij komen bij het stadion en ja, wij maaien er net in. Wij gingen gewoon... Daar leidt zijn slurf vanuit het spoor naar het stadion. Daar gingen wij doorheen, maar dan weer er niks van de hand werd. Daarna hebben we een hele tijd, de hele wedstrijd, waar we in het gebied waar wij vasthouden. En daar maken we ons maar vermijden en geen drinken, geen eten, niks. Ja, en dan maken we even langs al die eaterijtenties op die Arena Boulevard. Dat merken de Ajax-supporters en die komen in uit de vreemdste ingang van het stadion komen er weer gewoon naar boeten om ons weer op te zieken. Dus ik kreeg mijn hamburger op en ik moest alweer het rennen en de hinders achter me aan. Wij waren gewoon een lopende prooi voor alles wat maar van Ajax wie dat kon je op alle punten pakken.